Nou kijk, wij hebben ons advies tot een aanwijzing hebben we gegeven in mei van dit jaar. Sindsdien heeft de economie van Aruba zich heel sterk hersteld, zijn ook de belastinginkomsten opgelopen en is daardoor ook financieringstekort van de overheid wat teruggelopen. En dat is voor de staatssecretaris reden geweest om te zeggen, nou ik zie voorlopig van die aanwijzing af. Tegelijkertijd is het wel helder, en dat zie je ook in het persbericht vanuit Den Haag, dat de problemen voor Aruba nog steeds heel erg groot zijn. De staatsschuld is zo'n 90% van de totale omvang van de economie. Ongeveer een vijfde van de begroting gaat op aan rentelasten. Dat kan dus niet worden uitgegeven aan nuttige dingen. En daarom is de boodschap toch ook heel duidelijk. We willen wel graag dat Aruba een overschot bereikt op de begroting van zo'n 1% van de omvang van de economie, zodat die staatsschuld teruggedrongen kan worden. En dat blijft heel erg belangrijk. Nee, ik denk dat onze adviezen, we hebben toch de indruk dat die serieus genomen worden, dat die echt meedoen in het tot stand komen van het begrotingsbeleid. Niet alleen hier op Aruba, maar ook bijvoorbeeld ook in Curaçao. En wij gaan gewoon door met ons beleid. Het feit dat er nu geen aanwijzing is, betekent niet dat er iets veranderd is voor Aruba, want de problemen zijn nog steeds omvangrijk en daar zal hard aan gewerkt moeten worden. Nee, wij blijven gewoon doorgaan met ons werk. Het is serieus werk. Wij leveren advies van hoge kwaliteit. En dat heeft ook de staatssecretaris in Nederland heeft dat duidelijk onderstreept. Zij is het zeer met ons eens dat er echt dringende hervormingen nodig zijn. Dus daar gaan we gewoon mee door.